Dan gaan we naar het interview met Johan Derksen. Zaterdag op het mooie strand van Blue Bay spraken we uitgebreid met deze markante tv-persoonlijkheid. Onder meer over zijn opmerking over het roversnest, maar ook over de kansen van Curaçao op het WK. Meneer Johan Derksen, op het strand hier van Curaçao, hoe bevalt het? Nou ja, het is natuurlijk een paradijs, maar wel een warm paradijs voor mij. Hè? Maar u bent er altijd netjes uitgekleed. Ja, ik ben altijd representatief. Hè? Het talpaster is altijd representatief. Ik weet niet bij alle tappen, maar ik begrijp het. Maar bevalt het tot nu toe? Nou ja, het is een leuke avontuur. Maar voor mij had het niet gehoeven. Maar ik zit bij commerciële tv en als John de Mol een deal maakt met Corendon, dan hebben wij er maar te gaan zitten. Ja. Kijk, als John de Mol morgen een deal maakt in Zuid-Afrika, zitten we in Zuid-Afrika. Alleen in Nederland is er dan heel veel kritiek, want die zeggen, ja, dit is een betaalde vakantie. Maar we hebben ook in Utrecht gezeten en op de Veluwe. En Huis ter Duin? Huis ter Duin. We hebben overal gezeten en dan hoorde je nooit iemand. En nu zitten we in Curaçao en nu hebben we een schoolreis. En dan denk ik, nee, weet je wat kwalijk is? Dat Jinek, die zit in een locatie in Amsterdam, die kost een godsvermogen, terwijl de studio in Hilversum gratis is. En dat gaat van belastinggeld. En dit gaat niet van belastinggeld? Dit is allemaal meneer de Mol en meneer de Turk van Corendon. Ik vergeet zijn naam altijd. Oesloe. Ja, nou die ja. Die twee regelen dit. Veel mensen komen kijken. Ik was gisteren even bij Mondi. Het is daar afgeschermd. Het is een heel project. Het is echt iets groots, zo'n programma, 5 keer per week. Ja, maar ik begrijp het wel. Ik begrijp Corendon wel. Als je een commercial koopt bij de tv, dat is heel duur. Nu hebben ze ons gehaald, wij 2 weken en hierna Helene Hendricks 2 weken. Dan hebben ze 4 weken, een uur vrolijke mensen in het zwembad, mooie vrouwen in bikini, Lekker goede cocktail, sfeer. ja. Precies. Dan heb je veel meer waar voor je geld dan als je eventjes 30 dat seconden klopt, een commercial hebt. Begrijp ik. Waarom ik het ook vraag, want hier op de social media wordt de hele tijd een fragment herhaald van wat u gezegd heeft toen u hoorde dat u naar Curaçao ging. Roversnest. Als je daar een eiland... Roversnest, ja, dat heb ik gezegd. En ja. als je een straatje ingaat, vinden ze je daarna niet meer terug. Ja. Is het een roversnest? Nou, kijk, dat is een beetje verkeerd begrepen. Het is een roversnest. Het barst hier van de Nederlandse rovers. Ja, dat klopt. Hè, kijk, ik heb niets tegen de bevolking van Curaçao, maar al die jongens in Nederland die heel snel rijk geworden zijn, Ja. dat zie je meestal aan de gouden kettingen, de verkeerde zonnebrillen, horloges van 80.000 En euro, wel een korte broek. een verkeerde auto, een korte broek, waardoor ze er als een clown uitzien. En een verkeerde vrouw meestal, Ja. met hele grote borsten en country en western haar. En dan denk ik, die gaan hier naartoe voor het belastingklimaat. Want het is zo, ik heb me eventjes een beetje voor laten lichten waarom ze dat allemaal doen. Als je je geld in Nederland verdient en je bent hier ingezeten, dan betaal je heel weinig belasting. Ja. En dan denk ik, daar heeft het eiland niks aan. Hier leven 30% van de mensen onder de armoedegrens. Als deze mensen het geld wat ze in Nederland verdiend hebben, hier niet de belasting betalen, hebben de echte inwoners van Curaçao er niks van. Nee. En dan zeggen ze, ja, zeggen ze dan, maar in Nederland is ook armoede. Ja, maar niet 30%, maar 3%. Ja. Want in Nederland betalen we wel de Belasting. belasting, weet je wel. Dus ik vind het allemaal een beetje dubieus, die nieuwe rijken, nouveau riche, hè? Ja. Dat volk, dat is mijn volk niet, dat die hier gaan profiteren en dat eigenlijk de bevolking er niets aan heeft. Dus het was niet tegen Curaçao gericht, maar tegen die Nederlandse Precies, rovers. ik heb een ontzettende hekel aan die rijke patsers. Je ziet, als je een auto ziet rijden van boven de ton, dan weet je, nou hè, er weer één. Komen die ook bij hun programma kijken of niet? Ja, die zijn overal. die zijn onvermijdelijk. Maar vindt u het jammer dat het idee ontstaan is dat u Curaçao niet mag? Ja, maar dat was helemaal de bedoeling niet. Dat was helemaal de bedoeling niet. Maar ik had altijd een soort vooroordeel tegen Curaçao, want ik ben hier vaker geweest. En ik denk, ja, die rijke jongens die profiteren hier overal van. En de plaatselijke bevolking die schiet er geen meter bij op en die lijdt de armoede. Kijk, ik stond dat shirt te presenteren en ik geloof dat het shirt 150 euro kost. Er staat een hele rij mensen, want iedereen wil zijn shirt hebben, maar er is 30% die wil ook zijn shirt hebben, maar die kan zijn shirt niet betalen. Nee. Ja, dat is het grote verschil en daar wordt in Nederland eigenlijk ook weinig aandacht aan besteed. Aan die Helemaal grote verschillen niet. tussen Ja, armoede helemaal en niet, rijk. wordt geen aandacht aan besteed. Je moet allemaal, gaat het je goed? Waarom ga je niet naar Curaçao? Weet je wel, ja, ze zetten hier een prachtige bungalow neer en je moet eerst onder een hefboom door en dan is er nog een hek op slot. Dus je zit helemaal veilig. Dat hebben we in Nederland ook niet, want ik begrijp best, als de opgroeiende jeugd van arme mensen, die willen ook wat.
ja, die gaan stelen. Dat is, Ja. dat is heel normaal, dat is ook voorspelbaar. En dan zie je, dan word je achter slot en grendel gezet en dan kun je rustig slapen. Maar ik wil helemaal niet achter twee bomen en een hek Nee. zitten. Maar tot die tijd, u bent hier voor het werk, vermaakt Prima. u zich wel? Prima. U heeft niks prima. tegen Curaçao? Nee, helemaal niet, helemaal niet. Ik vind het werkelijk een wereldprestatie wat ze geleverd hebben. En het is voor het eiland is dat zo onmetelijk belangrijk, want buiten Nederland en misschien Venezuela en Florida weten ze waar Curaçao ligt. Maar de hele wereld zit nu in een atlas te zoeken. Waar ligt fucking Curaçao? Hè? De L'Equipe uit Frankrijk, Ja. ARD uit Duitsland, Al Ja. Jazeera, allemaal Ja. bellen ze hier op. Nou, Waar maar zijn jullie eigenlijk? Wat je nu krijgt, is dat die andere landen die meedoen, die sturen cameraploegen hier naartoe. Ja, die komen. En die gaan ook dit soort plaatjes schieten. Ja. Dus het is Curaçao promotion, jongen. Dat is fantastisch. Dat is fantastisch. En ik heb ook gezegd, die 3 wedstrijden die verlies je. Hè? Je moet Niet niet. eens gelijkspel? Nee. Of je nou met advocaat speelt of met Fred Rutte, die verlies je alle 3. Maar dat geeft helemaal niet, want het levert goud op voor het eiland. U weet alles van voetbal. Ik ben maar een leek daarin. Maar dan lees ik in het Eindhovens Dagblad dat 10 spelers van Curaçao bij PSV hebben gespeeld. Dat de centrale defensie van Curaçao uit de speler van Ajax jeugd en PSV komt. Waarom denkt u dat we zeker gaan verliezen? Kan het niet? Nou, de spelers van Curaçao die kunnen wel in de jeugd bij een goede club gespeeld hebben, maar ze spelen allemaal bij mondale clubjes. Ik zie de clubs bij waar ik nog nooit van gehoord heb. Het zijn allemaal modale voetballers en die hebben een wereldprestatie geleverd en die gaan naartoe. En die zijn volkomen kansloos tegen die elftallen met spelers van Liverpool, Manchester City, Bayern München. Dat kan ook niet, dat kan ook Nee. niet. Maar je moet nou niet doorslaan, de Curaçao moet niet doorslaan door te denken dat ze ook nog een rol gaan spelen. Nee, maar misschien een gelijkspel. Nee, daar moet je niet op rekenen. En ik gun het ze van harte hoor. Ja, en Dick ook. Ja, Dick ook. We gunnen Dick van alles, maar Dick heeft het niet goed gedaan. Kijk, die meneer van Corendon die zei van het heeft niet de schoonheidsprijs verdiend, hoe het met Dick en Fred is gegaan. Maar Dick heeft 2 keer de boel in de steek gelaten. Weliswaar 1 keer met een goede reden. Van zijn dan- dochter die ziek Ja, is, ja. maar dan had hij dus eigenlijk, toen Fred die heeft zijn problemen die hij veroorzaakt opgelost. En dan gaat het weer wat beter met zijn dochter en dan komt hij via de achterdeur weer binnen. Dan had hij moeten weigeren, had hij moeten zeggen, mijn collega Fred, die is voor mij in de bres gesprongen, die gaat naar het WK en ik niet. Maar hij is nu toch weer, vind ik niet helemaal correct, maar goed, het doel heiligt We de zitten middelen. ermee, ja. Iedereen is tevreden, hè? De Ja, spelers nee, zijn tevreden, de bevolking is tevreden, het bestuur van de bond is tevreden, althans die 2 Die het waarvan ik wel de presentatie mocht doen. Nee, dat refereert aan het persbericht wat de FFK vanochtend Hebben ze niks heeft anders te gestuurd. doen? Dat het niet officieel van de FFK was, maar 2 bestuursleden. Die hebben u het shirt gegeven. Hoe voelde het shirt? Ja, fantastisch shirt. Een hartstikke mooi shirt. Ik ben het al kwijt, want een van de dames van de productieafdeling, die heeft een zoon van 16, die heeft me zo uit mijn handen Die heet gegist. nu Derksen. Die heeft nu Derks op zijn rug. Maar tijdens uw voetbalcarrière nooit het oranje gehaald, maar nu wel een shirt van een nationaal team. Ja, die had ik eigenlijk moeten houden. Hè? Ja. Had ik eigenlijk in moeten Inlijsten. lijsten. Ja, Even Ja. bedankt ja. en nog een fijne